Een ieder praat erover. Op een jaar alla Condre Cooperative Dansi. Tapu zondag 2 februari 2014 in die Sunclub. Jawel, Noas Maneta Osoboy. We op een jaar valk suite. Stanfast Radio in samenwerking met Sunclub. Nanga TRC Promotion presenteren zondag 2 februari 2014. Op een jaar alla Condre Cooperative Dansi. Alla Condre Cooperative Miti Nanga Mocho Poku. Schut Farweke Bos. We hebben hier vanaf 6 uur Bagana. Telekbam ja. De band doortrap in een combinatie 16. Draaistong, Corona Band. Niemand blijft thuis. En ik kan bij karta toe ja, in een voorverkoop. 10 euro eikos. En tegen na porto kost Chimoro diriere. En ik kan vinden karta na. Oorfoto Sunclub, Helen Kastelen, DJ Bouta en Ma. Damsko, Eetcafé Draver. En ik kan bel ook to 010 437 33 11. En de leden voor Stanvaste, ja. If je delete, ja, dan kan bij karta ook toe bij voor 7,50 euro. En dat vind je aan de Bergsingel 214A in Rotterdam Noord. Zo leden, hè. Vind karta naar Bergsingel 214A in Rotterdam Noord. Stanvaste Radio. Op een jaar alla Condre Cooperative Dansi. Mocho Poco Meet Cooperative. Combinatie 16. Draaistong nanga Corona Band. Mojolibi abembu nangeta crusade. Adena fasi fa yego. Mojo mojo.